Lieve Westra, allereerst, hoe is het met jou? Ja, goed. Mooie avond gehad. Alleen niet gewonnen, maar ja, ik kan niet altijd winnen. Maar... Het gaat natuurlijk al een tijdje niet zo lekker met jou. Ja, hoe diep zat of zit jij in dat dal? Nou, ik zat heel diep. Dus wat er is geschreven en alles, dat klopt wel echt. Dus ik was echt wel in staat om bijna, zeg maar, om alles weg te gooien. En, gelukkig heb ik de steun van de ploeg gekregen om rustig weer op te bouwen. En geen gekke dingen en geen stress te doen en wedstrijden te rijden. Ik heb gewoon 3 weken op een berg gezeten. Gewoon rustig getraind, gefietst, een beetje relaxen. En ze hebben me ook echt die tijd gegeven en gezegd van... Fiets gewoon en probeer gewoon eerst weer zin in fietsen te krijgen. Dat is het belangrijkste en dan koersen. Dus daar ben ik Astana super dankbaar voor natuurlijk. Ja, want je zegt ook, hè, dat je je contract misschien wel wilde inleveren. Waarom was dat? Ja, omdat ik het gewoon, raar gezegd, totaal... ik was er gewoon helemaal klaar mee. En dat zijn straffe uitspraken. Maar ja, er is gewoon te veel gebeurd in 1 jaar tijd. Relatie op schop, wonen in Monaco op mijn eentje daar. Veel van huis alleen. Veel dingen om me heen zien gebeuren in de koers, valpartijen, mensen die in coma nu nog steeds liggen en zulke dingen. En al die kleine dingen bij elkaar kan ook het beest Westra dus bijna kraken, zeg maar. En hoe ga je daar dan mee om met zo'n hele zware periode? Ja, gewoon op een berg gaan zitten en rustig fietsen en plezier krijgen terug in het trainen wat ik altijd heb gehad. En nu, de knop is om. Wat voor koersen staan de komende tijd voor jouw programma? Ik rijd nog een paar criteriums en dan rijd ik San Sebastian in Spanje. Maar ik verwacht er niet te veel van. Dat is gewoon een super lastige koers. En dan Noorwegen wil ik proberen om te zien waar ik sta. En dan gaan we overleggen of ik gewoon goed genoeg ben voor de Vuelta. Ja, dan nee. Zo simpel is het eigenlijk. Je contract loopt 1 jaar door. Dat ga je wel uitdienen? Dat ben ik wel van plan, ja. Ik dacht er een maand geleden wel anders over. Maar op dit moment zou dat natuurlijk doodzonde wezen. Maar ik heb er inderdaad, als we het erover hebben. Ik heb er echt serieus over nagedacht om het weg te gooien. Maar dat zou doodzonde wezen.